Listen to the mayhem song about the bad boys on the run. Catch him if you can, catch the number one. He gets paid, motherfucker, for this goddamn game. And get some power on the proud, the motherfucking fame. Try to realize. Daniel Huytema, modderstreven best, jongen, welkom. Nou, dankjewel. Graag gedaan. 50 jaar hiphop, hoe zit het met jou eigenlijk? Nou, ik tik dit jaar ook de 50 aan. Ja. Dus, ja. Hoor, wie is toestoeg met de hiphop in oorrekening kamst? Nou, ik denk dat ik 11, 12 was. En dat kwam merendeels door mijn broer, want die was natuurlijk ietsje ouder en die had wat eerder de muziek en de kennis ervan. En die heeft het mooi doorgegeven aan mij. En ja, als je helemaal gepakt bent door dat virus, dan ga je erin mee. Dus. Je zelf nog wat waan op die... Ja, ik zal een gedeelte presenteren en ik moet ook nog optreden. En dat is wel leuk. En dat hebben we ook met een aantal jongens die ook gaan optreden. Die gewoon echt wel weer muziek uit die oude tijd gaan doen. You're coming from the ghetto, now you want to live a better life. And the way to get the done is take your ass around and grind.